Op de Snitswieken binnen in totaal 120 bekeurings Dat is meer als verliezen hier omdat de politie de boppen op zit. Er weer volle minder onrust in Snits. Hoe baldadigheid had het dan en hoe het wildplassen, et cetera. Wat negatieve vernieuwing. Maar over het algemeen ben wij heel dik tevreden. Ik hoor de Lemsterwieken, die correct plakvoen had. Ik daar heel weinig vervelende dingen en ik een lik op stuk beleid. Nou, dat is, het werkt goed. Maar nogmaals, je moet er wel bovenop zitten blijven. Je moet er wel zichtbaar aanwezig wezen. Mooi beveiliging, mooi politie, mooi de beluste partijen. En ik denk dat we dan een hele goede slag slaan kunnen. Ook op Skielge wordt dit hier rustiger. Het nijs dat de politie en beveiligers rint en op de fiets voortendaags boetes uitdeelt, wordt via de sociale media gauw verspraat. Van pas op Skielge, voordat we best hier een hoop geld kwijt. En dat soort dingen, dat helpt. En dat is dit hier. Dat houden wij redelijk zorgvuldig in de gaten, hoe dat gaat. De website of twitters van de gemeente zal de jeugd net zien. Maar die volgen wel de twitters van Appelhof, van de disco's, et cetera. Dus die werk ik mij mee om dit soort berichten te verspreiden. Er zijn op Skielge 64 bekeurings uitdeeld. Er binnen extra politieteams inzet en beveiligers. Die mensen ken ik op heterdaad aanhouden. Ja, het werkt. Het werkt. Een goede samenwerking met horeca, burgemeester, gemeente, beveiliging, campings, et cetera. Het is een heel goed recept, dacht ik. Dat het ware stuk beter is als verliezen hier, werkt het vanzelfs ook mooi. Maar min waar wordt er meer vernield en binnen jongeren baldierdiger.